hele goede middag en welkom bij Mr. Drive Drives. En deze aflevering zou ook wel kunnen heten Mr. Drive gaat vreemd. Want wat doet die Mr. Drive? Die gaat in plaats van een manbus rijden, stapt hij eens aan boord van een Mercedes. En dit is wel de Mercedes uit de Rijnhozenap. Dit is de Uberlandbus en in Airnet livery, net zoals zijn. Even kijken, misschien er staan, net als de... Oh ja, dat is ook een Mercedes. Ja, de Mercedes doen langzaam de intrede. Nou, laat ik even achter het stuur kruipen. Van dit mausoleum. Rijdend mausoleum. Als ik dan mijn muis gevonden heb. Daar is die. Dan zal ik eens even... Zo. Kijk. De wereld op zijn kop. En dat met coronavirus. Ja, dus vandaag een ritje op mijn aloude vertrouwde map. Stadsregio Vlietlanden V3. Niks te maken met de nieuwe 2022. Maar als ik daar wat over wil vertellen, kom ik daar vanzelf wel. En vandaag lijn 47 van Vlietburg Damplein naar Waalstad Gulperdal. Eens even kijken, dit werkt allemaal. Nou, ik ken de route, ik heb dus geen pijlen nodig. Deze bus ken ik niet zo goed, dus we gaan eens kijken wat het is. Ja, voor de kennis onder jullie, ik zit altijd vrij laag. We gaan eens kijken waar dat toe gaat leiden. Dit werkt. Oh ja. Dat is beter. Ja, lijn 47 is een van mijn favoriete lijnen op deze map. De lijn is voornamelijk interlokaal, dus een Uberlandlijn. Hallo. Hallo. Goeiedag. Hey, gozer. Een retourtje. Een retourtje, alsjeblieft, schat. Goedendag. Goedendag, jonge dame. Jong. Hoi. Hey. Goeiedag. Hallo. Hoi. Hey, gozer. Hey. Eens even kijken. Wat is eigenlijk de actuele tijd? Het is al. We zijn alweer te laat. Nou ja, daar heb ik ook een abonnement op. Dus, Goed zo. Nou, we zijn er klaar voor. We gaan. In deze anderhalve meter samenleving. Oh ja, nou hier die optie niet. En dat ga ik ook niet invoeren. Het is niet zo dat er nu een update komt van Vlietlanden. Waar alles op anderhalve meter staat. En er plaat in de bus zijn geplaatst of zo. Ik bedoel, wat betreft die anderhalve meter. De volgende halte is Vierenambachtstraat. Ja, dat klopt inderdaad. Ups. Oké. Moet even kalibreren, zo te zien. Hop. Ik krijg hem niet goed. Een beetje ruime bocht, maar het is een lastige bocht daar zo. Ja, nee, over de anderhalve meter corona, daar gaan we het denk ik nog wel over hebben vandaag. Nu laat ik ook eens een keer mijn medium gebruiken om mijn mening te geven. En die is als volgt. Corona is erg. Heel erg. Het is zeker geen complot van overheid, regering, wereldleiders of wat dan ook. Het is gewoon een kloterige bacteriële infectie, volgens mij. Oh nee, dat was het niet, hè? Het is een virus. Ja, ja. Goh.
goed, en met een beetje kwaaiwiel zou je kunnen zeggen, nou ja, die is gegenereerd en die is op de mensheid losgelaten. En zo krijgt dan, wie dat zou willen, krijgt dan de mensheid onder controle. Het is een beetje simpel gesteld, maar goed, ik ben dan ook geen engel natuurlijk. Hallo. Hoi. Hey. Doe mij maar een retourtje. Dankjewel. Hey, en ik begrijp dat al die maatregelen constant bezig zijn met die anderhalve meter. En je mag niet te lang in de kroeg zitten. En het is allemaal niet leuk. Ik bedoel, maar misschien is het, dat is ook nog een ander ding. Misschien helpt het ook wel niet. Is het, maar geen maatregelen nemen is nog erger. Het gewoon gang laten gaan, heb je kans dat er veel meer mensen overlijden. Dus je kan je het beste gewoon houden aan die maatregelen. Die zijn heus niet zo moeilijk. En het is even door de zuurappel heen bijten, maar that's life. Als we ons al een beetje volwassen gedragen en een beetje, en dat is het probleem, als we ons allemaal aan die maatregelen houden, dan is het ook helemaal niet moeilijk meer. Als iedereen die anderhalve meter aanhoudt, dan hoef je niet constant om je heen te kijken van oh, die doet het niet, dus daar moet ik dan weer omheen. En nee. Dat is het probleem. Hallo. Hallo. Ik weet bijna zeker dat als we ons allemaal behoorlijk aan die maatregelen houden, en natuurlijk allemaal gaan we wel eens een keertje heel over te schrijven, ik ook, dat we op een gegeven moment dat virus zo onder controle hebben. En dan kunnen we vanuit daar het weer vrijheden uitgeven. De volgende halte is Zwaluw. Maar als we allemaal gezegd van iedereen moet zich eraan houden, maar ik doe dat niet meer. Of ik doe niet meer mee, zoals een stelletje achtelijke BN'ers dat nu gedaan heeft. Ja, dan zou ik zeggen van dan gaat het natuurlijk nooit lukken. En dan blijven we jarenlang in deze misère zitten. Erger nog, heb je kans dat er allerlei lockdown maatregelen komen. En daar schieten we al helemaal niks mee op. Dus we kunnen beter gewoon even door de zure appel heen bijten. Rekening houden met elkaar, anderhalve meter aanhouden, mondkapje op in het openbaar vervoer. Hey, gozer! Hallo! Hoi! En dan even wachten tot er een vaccin is. En dan zijn we er waarschijnlijk binnen een half jaar, hebben we het achter de rug. Kunnen we afbouwen en dan zijn we volgend jaar zomer. Zijn we weer vrij in wat we in ons doen en laten. En doe je dat niet en ga je achterlijke figuren als de volgende halte is Wouter. Was die Willem Engel, dat is echt zo'n Engert. Willem Engert, moet je hem eigenlijk noemen. Volgen of die rare Terry Baudet. Sorry hoor, maar dat is ook zo'n leeg hoofd. Ga je dat soort figuren aanhangen? Ja. Dan ga je denken, ik heb lak aan die maatregelen. Nou ja, kan. Ik bedoel, dat is een keuze die je maakt. Alleen, dan zit je waarschijnlijk over 2 jaar nog in de hele shit. Volgens mij willen we dat helemaal niet. Dus, kijkers van mij, ik zou zeggen, doe je best, probeer je aan die maatregelen te houden. Stel knuffelen nog even uit. En dan zijn we er binnen, zeg een jaar vanaf. Alternatief, je volgt de Engelse weg. Nou ja, de Engelenweg, laten we het zo zeggen. Je doet wat Willem Engel zegt en je zegt van het is een complot van de overheid. En weet ik veel wat hij allemaal nog meer beweert. Ik bedoel, laat ik het zo zeggen, als die man nu voor mijn bus zou staan, ik zou niet rennen. Ja goed, het is omzie, dus ik heb nog geen passagier gezien die op hem lijkt. Ja goed, door al die coronamaatregelen en door corona zelf heb ik wel heel veel tijd gekregen ineens om aan omzie te werken. Dus dat is dan weer het goede. Zelfs dan stel ik nog releases lang uit, want wat natuurlijk nu in het vat zit is Stadsregio Friedlanden 2022.
Daar ben ik druk mee aan het bouwen. Dag. Hallo. Hallo. Alleen, het gaat langs zoals ik dacht. Ik denk dat ik zo'n 4 maanden per buslijn nodig heb. Nou, iets korter op de duur, omdat natuurlijk steeds meer buslijnen gekoppeld gaan worden. En ook zelf de gebieden gaan gebruiken. Maar ik had er zo'n 7 in gedachten. Ja, dat betekent dus toch 7 keer, nou ja, zeg 7 keer 3 maanden. Dus dat is 21 maanden. Ja, ik heb nog 2 jaar, want ik heb gezegd eind 2022. Dan hebben we ook vast geen corona meer. En dan wil niemand meer omsie spelen, want... Dan willen we allemaal naar buiten knuffelen en binnen 20 centimeter van elkaar staan en op elkaar bespringen. En weet ik veel wat er allemaal dan gaat gebeuren. Misschien wel groepseks en dat soort dingen. Oeps. Ja, ik zou wel moeten aankruisen dat deze video niet voor kinderen gemaakt is. Hallo. Hallo. Hallo, borst. Goedendag. Goedendag. Goeiedag. Hallo. Goedendag. Goedendag. Waarschijnlijk wordt mijn video aangemerkt met expliciete taalgebruik. Nou, dat moet ook kunnen. We verlopen rijden nu door Lingevoort. De Lingevoort Concordiaplein. En dat is een van de nieuwe gebieden van Stadsregio Friesland. De volgende halte is Lingevoort, Kattendorpse Dijk. U hoort wat de man zegt. Ja, dit zijn dus de nieuwe gebieden die in Stadsregio Friedland V3 erbij gekomen zijn. Mocht je de map zelf nog niet hebben. Mocht je überhaupt, als je optie niet hebt, dan wordt het natuurlijk sowieso onmogelijk om hier te gaan rijden. Maar ik raad je ook aan, als je het leuk vindt om een bus te besturen, dan zou ik zeggen, koop optie. Ik bedoel, het is niet de meest geavanceerde... Nou ja, dat is niet helemaal waar trouwens, wat ik nu zeg. Maar ik bedoel, het is niet de meest... grafisch de meest uitgebreide simulator. Maar qua functionaliteit is die heel erg goed. En ik vind het nog altijd wel het meest realistisch. Ik heb hier het gevoel dat ik echt een busrij. Ik ben niet in een of andere game verzeld ben geraakt. Waag het dan ook niet in mijn buurt om een game te noemen. Want het is een simulator. En het is een echte simulator, heeft niets met een game van doen. Ja, ik moet die politieagent een keer eruit halen. Hoi. Hallo. Ja, je ziet echt Nederlands hier zo. We rijden onder het water als het ware. Onder het waterniveau. En hier links hebben we ook een dijk. Hoe Nederlands kunnen we het maken? Het is, deze bus is volgens mij door Darius gemaakt. Deze C2, ik vind dat zo leuk. Mag van Mercedes in optie de Mercedes geen Mercedes noemen. Ik zou zeggen, de Mercedes is alleen maar Mercedes als er Mercedes op staat. Maar nee, dit is een Mercedes waar een C2 op staat. Een beetje ruim genomen, dit wacht, sorry. Ja, je weet, normaal mag je natuurlijk niet praten met de bestuurder. Dan is het ook niet de bedoeling dat de bestuurder een soort rondleiding geeft en alles in elkaar doet. Maar ik heb onlangs... Ja, dat mag. Ik heb onlangs een video van Jager gezien. Jager, zou die zo heten. Die Duitse YouTuber. Bekende YouTuber. En die heeft de stadsregio Friedlanden bereden. Helaas een beetje de verkeerde lijn, maar goed, daar kan hij niks aan doen. Hij dacht dat hij de nieuwste lijn te pakken had. Dat was ook wel zo, maar die ging door oude gebieden heen. Ja. Kleinigheden hou je altijd.
En die gozer die praat altijd alles aan elkaar. Dat vind ik altijd heel knap. Ik moet er heel erg mijn best voor doen en vandaag lukt het redelijk. Klauw knal. Ja, soms is de weg niet even optimaal omdat er van alles aan elkaar gekoppeld zit. Is trouwens de Billy Higgins. Hallo. Hey gozer! Hallo. Nou, we zijn nu aangekomen in Blankwaard. Weet je, ik let nu zoveel vandaag dat ik de aankondiging niet meer hoor. Ik heb altijd wat moeite met rotondes. Dan kun je aan Daan vragen hoe je dat nou eigenlijk goed doet. Die is tenslotte en buschauffeur in het echte leven en in Umsen. Het lijkt of de omroepen ermee gestopt zijn. Hmm. Oh ja, dat was volgens mij een makker van deze bus. Volgende halt is Blankwaard Burgtsteeg. Ja, ik probeer een. Ja, ik ben natuurlijk eigenlijk iemand die graag in de man A21 of V3D rijdt. En dat is ook wel eigenlijk een beetje een gedwongen situatie vanwege mijn wat slechte zicht wat ik heb. Daardoor is het fijn om een soort vaste referenties te hebben. En ook als je een andere bus rijdt, heb je andere referentiepunten. Dus vandaar dat ik vaak dezelfde bus rijd. Maar ik ga proberen dat nu toch een beetje meer te wisselen. Zeker voor de video's. Dus ik kan niet over 10 jaar nog in Friedland rondrijden in een man. Nou, ik wilde eerst een geleden bus meenemen op deze rit, maar voor mij is dat een beetje overdreven. Kijk, dat had ik even niet aan zien komen. Ik had hem net nog niet. Goed zo. Nou ja, misschien was het wel een klein engeltje, wie weet. Hè? Hallo. Hallo. Hi. Niet te ontkennen. Ja, dat heette vroeger Blankwaard busstation. Maar sinds nieuwe gebeuren er een en ander bijgekomen is. In deze versie 3 is natuurlijk een stuk Blankwaard bijgekomen met een station, met een busstation erbij. En ik wil niet zoals de meeste Duitse bouwers gewoon 4 busstations in een dorp van 4000 inwoners maken. Dus ik heb daarom dit busstation. Nou ja. Nee, dit vind ik lastig. Ik moet er goed gerecht voor zitten.
ik kwam laatst een keer een map tegen. Ik weet niet meer welke. Het is een van degenen van die maps die best wel een hoge waardering. En dat was om een stad van 100.000 inwoners. En het ging van ZOB naar ZOB. Oftewel zop zop. Je zopte wat af en die op die map. En ik denk van ja, één busstation is wel logisch in een plaats. Of zelfs... Hallo. Hoi. Zoals bij Heijenoord gewoon in het midden of nowhere weer een busstation. Waar van alles en nog wat gebeurt. Maar ja, vier busstations in een... ik ben te laat. Vier of vijf busstations op een plek waar 100.000 mensen wonen. Ik zie het niet gebeuren, maar goed. Dag collega. Dus vandaar heet dit geen busstation meer, maar heet dit Stadhuis. Ja, en voor wie dat dan... Voor wie het dan goed herinnerde, was dit vroeger het Raadhuisplein. Dat komt natuurlijk niet meer als daar een stadhuis staat. Dus hebben we dit Markt genoemd. Nou, dat is een hele mooie naam toch, voor zo'n plein. Hola. Guten Tag. Hallo. Voorstraat, Hoofdstraat, Kerkstraat, Marktplein, Stadhuisstraat, Raadhuisstraat, Achterweg. Dan een klooster. Dat komt altijd wel voor. Dus ook als je een dorp bouwt in... Amsterdam, dan zorg je dat het er ook allemaal is. Af en toe een grachtje. Komt u maar. Goeiedag. Hallo. Ik wou beginnen te zingen, Sinterklaasje, kom weer binnen met je knecht, maar dat zullen we ook maar niet doen, hè? Over dat onderwerp ga ik geen discussie beginnen. Ik bedoel, ik ben nooit de voorstander geweest van Sinterklaas in het algemeen. En Zwarte Piet in het bijzonder, dat interesseert me geen reet. Dus of ze het wel of niet doet, dat vind ik allemaal niet zo... Ik vind meer de manier waarop de discussie gevoerd wordt, is niet echt lekker fris. En dat is ook het enige wat ik erover zeg. Zijn er nog meer topics die ik moet aansnijden? Maar je wil dat ik mijn licht over laat schijnen? Dan doe ik gewoon de lamp aan hoor. Ja, goed. Hé, hey, een groen stoplicht. Dan moet ik op mezelf ontzettend inhouden door ik niet even op het gas trap. Kijk, daar is dat Manfred. Hallo, brave post. Met de stem van Sander, ja. Sander is echt een geluksvogel dat zijn stem onder Manfred terechtgekomen is. Dat is geen bewuste keuze geweest trouwens. Dat is gewoon een kwestie van nummers uitdelen. Dat heb ik vrij willekeurig gedaan.
Ja, en wat is een brink? Dat heeft niets te maken met Jos, denk ik. We gaan hier rechtdoor, dus gewoon niet. Helemaal niet naar links. Oh, hij gaat naar rechts. Ja, mag dat. Ja, de fietsen zijn leuk, maar als AI erachter blijft hangen, dan wordt het soms een moeilijke kwestie. Niet te min geven ze de map. Oh, sorry voor dat. Niet te min geven ze de map wel een soort authentiek Nederlands gevoel. Nou, geen idee waarom die af en toe ineens dubbel klapt. Nee. Ik doe een trek hier. Misschien zitten mijn katten wel aan de achterkant aan het touwtje te trekken of zo. Draadjes. Volgende halte is de Toscanestraat. Ja, dit is de een wijk met allerlei buitenlandse gebieden. Dus niet de landen zelf, geen Italiëstraat, maar Toscanestraat. En dat ligt nou in Italië. Gaan eens even kijken of de omroeper geneigd is om het volgende halte. Ja. En dat is grappig. Ik bedoel, af en toe dan doet hij het gewoon niet, maar het klopt altijd wel. Nou, geen idee wat daarachter steekt. Ik heb mij ooit laten vertellen dat het puntjes van deze bus als je hem niet als je hem buiten Rijnland Rijnhausen gebruikt. Maar goed, volgende halt is dus Asturiasplein. Dat is Asturias is een streek in Spanje. En dat hebben we niet zomaar gekozen, want als je goed opgelet hebt, en over de map ook zelf gereden hebt, dan zie je dat elk wachthuisje. We kunnen eens even kijken of we een wachthuisje tegenkomen. Heeft dezelfde foto. Nou geloof ik dat de volgende paar halters geen wachthuisjes hebben. Dat is een beetje jammer. Slecht getimed voor mij om het nu te vertellen eigenlijk. Nou ja, maakt niet uit. Hoewel, ja, heeft er wel een wachthuisje. Kijk. Dan gaan we even reclame maken namelijk. Nou. Kijk, stappen we even uit. Neem gewoon even de tijd voor. Kijk, dit is een wachthuisje. Ja, sorry, hier ben ik weer. Even dichtbij kijken. Eduardo Blanco, Childhood Memories, deze trompetist. Die komt uit Asturias en dat is mijn muzikale werkgever. Dat doet hij weer vreemd. Okay. Niet de trompetist doet vreemd, maar hallo. Weer mijn trek hier. Hallo. Hallo. Dus toen dacht ik van nou, ik zet een wijkje in Blankwaard met buitenlandse gebiedsnamen. En ik nou, dan monteer ik er ook meteen de afbeelding van onze eerste cd in. Dan hebben we het verhaal compleet. Ja, die cd... Als ze toch reclame aan het maken zijn, die cd is inmiddels uitverkocht en Japan heeft dit heel goed gedaan. Maar als je belangstelling hebt, dan kan je hem nog altijd via Spotify beluisteren of via iTunes. Ik
koop hem maar, want ik kan het geld best gebruiken. Ja, de CD heette dus, is het Eduardo Blanco International Quartet. En de CD heet Childhood Memories. En we hebben nog een tweede CD. En die heet, is ook van het Eduardo Blanco International Quartet. En die heet Dentro de un Sueño. Oftewel, Inside Dream. In een droom. En die heb ik nog wel in hardcopy vorm. Dus als je die wil hebben, dan kan je naar bandcamp.com en daar kan je hem kopen. Ja, een van de opmerkingen die ik wel eens krijg over mijn mappen, eigenlijk allemaal, ook mijn Spandau Extremes, is dat er nogal weinig verkeersborden staan. Ja, daar moet ik je inderdaad gelijk in geven, dat is een soort slordigheid van mij. Ik zie die dingen niet echt, dus als ze er niet zijn, mis ik ze ook niet. Maar dat is wel iets waar ik beter op gelet heb. Ja, dit is belangwaard, NS. Hier maken we even een rondje van de zaak. Aangezien ik een echte Nederlander ben, ben ik natuurlijk ook reuze zuinig dus, en gierig. Dus rondjes van de zaak zijn altijd mooi meegenomen. De volgende halte is Blankwaard Timon Faya. Nee, nu weet je vroeg. Sorry, Gozit. Kijken, dit is niks, dit is 47 naar Flipper. En dit is mijn halte. Kijk, ze lopen wel naar me toe, de lieve dames. Bent u nou weer te laat? Hallo. Ja, dat ben ik. En het interesseert me geen reet eigenlijk. Ik ben een beetje aan het kletsen, een beetje aan het rijden. Dus waarom zou ik godsnaams gaan racen? Ja, dat is het nadeel van het omzetsysteem met die automatische omroepen. Is, zoals je in zo'n geval als dit, als het ware een rondje om de halte heen rijdt, dan gaat het eigenlijk nooit goed. Je moet dat weer handmatig bijstellen. Durft u weer dat hij nu naar de volgende vulkaan doorgaat? Ja, Timon Faya, dat is een dat is een vulkaan op. Sorry, even wachten. Had ik al bijna weer, zag je dat? Timon Faya is een vulkaan op Lanzarote. Een heel vulkanengebied eigenlijk. Die is ergens uitgebarst in 1600 zoveel volgens mij. Hij is nog steeds warm en erger nog. Het is, eigenlijk een hele toeristische attractie geworden. Er is zelfs een restaurant, daar braden ze kippetjes op de warme stroom van de vulkaan. En die zijn nog met je ook. Hallo. Hallo. Nou, je bent door jou weer te laat gekomen. Dat is ook echt een gewoonte aan het worden, is het niet? Een van mijn betere gewoontes.
En de volgende vulkaan, ik weet niet of die hem gaat omroepen, is de El Teide. En de El Teide is de vulkaan op Tenerife. Ook die heb ik bezocht. Helemaal bovenop geweest. Je hebt ook een hele leuke rustin op Naaldhakken over een soort rotsenpad. Nee, je moet het wel durven. Dat is altijd zo leuk. Hè? Dat is natuurlijk een Tenerife. In de Canarische eilanden zijn natuurlijk is het een warm oord. Hallo. Een retour, jawel. Een retour, jawel. Alsjeblieft. Alsjeblieft, jawel. Hey, is een, ja, die... En dan gaan de mensen dus gaan dan de top van een vulkaan bezoeken, zoals ik dat ook deed. En die gaan dan in een korte rokje, een soort net niet bikini, gaan ze 2400 meter naar boven. En daar is het toch ietsje kouder als op het strandniveau, laten we het zo maar zeggen. Dus liep daar een dametje rond. Raak het daar, ja, daar gaan we het zo over hebben. Dus liep daar een dametje rond, het was een gezin. Die zijn natuurlijk sowieso niet helemaal gezond, geestelijk. Om het nog even kort samen te vatten. En die liep er dus op Naaldhakken dus. Blote voetjes natuurlijk in die Naaldhakken. En dan met een heel kort rokje aan en een soort inderdaad net niet bikini. En daaruit, laten we zeggen dubbele initialen in die bikini. De vierde letter van het alfabet. En de rest was heel mager, dus die liep echt te rillen, dus dat hele alles trilde mee. Ja. Toen moest nog een hele tijd wachten op een kabelbaantje. Terwijl er zo'n lekker ijzig windje over die berg kwam aanzitten. Ja, en dit is een vulkaan waar ik niet ben geweest. En waar waarschijnlijk ook niemand meer zou kunnen komen, want hij heeft zichzelf opgeblazen. En dat is de Krakatau. Bij Indonesië. Dat is ergens volgens mij 1800 zoveel geweest. Toen heeft zo'n grote uitbarsting dat er een heel eiland aan onderdoor gegaan is. Maar goed, we hebben de vulkanen nu achter ons gelaten en nu gaan we gewoon... De Blankwaardvering, nou ja, dat waren we eigenlijk al, dus ik zit eigenlijk nu onzin te praten. Hallo. Hallo. Guten Tag. Ja, het Dronenveld, dat is een gebied in Bodegraven. Daar heb ik de naam geleend. Het is ook een soort industriegebiedje. Niet als hier het eigenlijk al. Ja, er wordt wel wat gewoond, maar door de bank genomen is het kantoren en handelsondernemingen. Dit was vroeger het eindpunt. In versie 2 was dit het eindpunt van 45. Ja. Hi. Hallo. Tja, ik ben benieuwd wat er nog gaat uitkomen. Oh, sorry, gaan we weer. Ik ben benieuwd wat er nog gaat uitkomen aan mappen, kaarten de komende tijd. De volgende halte is een Blankwaard van de burgemeester Dickerson.
Ja, sommige halten zitten wel dicht op elkaar, hè? Maar de moeshalte kon deze halte niet om de hoek fabriceren. Hallo. Hoe komt u zo laat? Deze bus had al lang aan de halte moeten zijn. Klopt, maar ik klets veel. Heeft de vorige gewoon niet gereden? Jawel. Ik weet trouwens niet wat het met elkaar te maken heeft, dat ik de laatste in de vorige niet gereden zou hebben. Dat zou je dan moeten weten, dan heb je de vorige gemist, dan zou ik niet te laat zijn. Ja, misschien ietsje, maar niet veel. Even goed opletten als je hier rijdt. Je hebt dronenveld en dronenpark. Het dronenpark zijn we net voorbij en het dronenveld rijdt nu naartoe. Ik had het ook de Zonnebloemweg noemen. Hoor. Trouwens, geen idee hoe deze straat eigenlijk heet. Dat deed ik vroeger wel, zet ik overal bordjes neer, maar dat. Ben ik het heen en weer toch vergeten in de nieuwe gebieden. Komt eigenlijk ook omdat het best een behoorlijk karwee is om het te doen. Hey gozer! Hey, hallo. Hi. Hallo. Goedemorgen. Bent u nou weer te laat? Nee. Dat is een relatief begrip. Misschien ben ik wel heel erg veel te vroeg. Kan ook nog. En daarbij kan ik beter te laat zijn dan jij. Huh? Het platteland, dat schone land, dat mooie land, mijn land. Ja, dat is van Jacques Brel. Dat is een Belg die normaal echt alleen Frans zong, maar voor die keer over het platteland ook een keer Nederlands heeft gezongen. Ging me niet echt goed af. Hij heeft ook iets over Amsterdam gezongen. Ook niet te bestaan. Nou, die beide veldsoeven zijn trek. Twee instappers en uitstappers. Hallo. Hallo. De volgende halte is Sparrenbeek Centrum. Ja, dat is een beetje arrogant hoor. Van Sparrenbeek om gewoon een centrum te hebben. Nu was ik niet op de tijd af en ben ik er alweer uit. Maar ja, zelfs zoiets heeft een middelpunt en dat is een centrum.
En er zijn zelfs mensen die er wonen, want dan stappen mensen uit. Maar ja, of het zijn ramptoeristen, kan natuurlijk ook. Nee hoor, het lijkt me heel leuk om zo'n klein dorpje te wonen. Ik woon natuurlijk zelf in Den Haag, wat door sommigen als een groot dorp wordt beschouwd, maar ik zie het toch als een redelijk grote stad. En ik krijg steeds meer zin in een soort dorpsomgeving te gaan wonen. Nee. Ik geloof niet dat dat de komende jaren erin zit. En waarschijnlijk is het gras aan de overkant altijd groener. Ga ik of ga jij? Jij dus, oké. Wir sind zu spät, sind Sie schon, oder? Ja. Hallo. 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 Ach ja. Yeah. Ja, ik vind... wat wilde ik eigenlijk zeggen? Ja, ik zag die motor rijden. En ik vind die motoren, die komen natuurlijk uit Wenen. En ben ik niet zo heel kapot van die Wenenmap. Maar die motoren zijn zeer bruikbaar. En ze hebben ook nog wel andere leuke spullen erbij. Dus ja, dat kan best. Op rijden doe ik eigenlijk nooit. Dat is een beetje saai. Ik ben trouwens over saaie moppen gesproken. Lucerne, ken je die? Nou ja, daar mag je geen spullen van gebruiken. Dus die moppen raak ik niet meer aan. Maar ik ben benieuwd of er ook nog iets mee gaat gebeuren. Ik bedoel, het is één lijntje en het is absoluut geen bijzonder lijntje. Het is op zich wel goed gemaakt, maar ook weer niet dat je denkt van nou heel erg bijzonder. Maar die mop ontwikkelt zich niet meer. Bent u nou weer te laat? Ja. Dag beste man. Hallo. Net als Keulen. Ik bedoel, Keulen is een map met heel veel potentie. Ik bedoel niet allerlei freeware versies, maar echt die door Aerosoft uitgegeven is. Er zit echt heel veel potentie in. Alleen het bedrijf wat dat gemaakt heeft, het heeft totaal geen kaas en omzien gegeten. Nou, ik ook niet, want ik lust geen kaas. Maar het is gewoon, die zou er veel meer mee kunnen doen. Een beetje uitbreiden. Op zich, de objecten zijn heel goed gemaakt. Alleen ja, de hele optietechniek is er gewoon niet in verwerkt. Dat toen ik het eerste keer zag, dacht ik: hé? Wie heeft dit gemaakt? Hadden ze me maar even gebeld. Ik bedoel, ik had het binnen een paar dagen had dat voor hen voor elkaar kunnen krijgen. Maar ja, weet zij wel wie René de Hilster is. Maar goed, er zijn ook bekendere optiebouwers zoals Darius Bode. Of Roland 15, die wat meer in de scene zit als ik in het Duitse gebeuren. En die hadden daar heel goed werk kunnen verrichten. Maar dat is niet gebeurd. Nee. Goeiedag. Hoi. Hallo. Hey, gozer. Hoi. Heb je een horloge of zo? Want volgens mij ben je veel te laat. Ik weet niet. Was het gezellig of zo bij het beginpunt? Nee, het is tijdens de hele rit gezellig. Dat is veel leuker eigenlijk. Een soort partybus is dit. Waarschijnlijk is dat omdat hier mensen nog niet op anderhalve meter moeten blijven. En ik gewoon per woord betaald hoor. Het is een hele leuke draai dit eigenlijk. Super gemeen, met dat heuveltje daar in het midden. Hier, die draait hem eens over dit scherm en dat ding. Nou. En ik heb hem zo ver ingedraaid als ik me kon. Misschien toch iets te ver doorgestoken. Ik heb af en toe het idee dat deze optiebussen toch de achterwielen iets doen wat ze echte bussen niet doen. Ik ben gewoon een hele slechte chauffeur.
je maar binnen. Hier is het warm en gezellig. Nou, die meneer gaat niet mee. Ik weet niet waar je de bel bocht, of meer lijnen hebben we hier niet, hoor. Of ben ik zo laat dat de anderen achter me aan zitten? Ja, we hebben een tierdienst. Dat kan bijna niet. We gaan het zien. Laat ik niet op de zaken vooruit lopen. Ja, we zijn alweer in de bebouwde kom, hè? Dus dan. Ja, het schijnt trouwens nu ook dat deze V3-versie in het kaartgebeuren van de omnibus. Weet het niet ook alweer? De bedriebssimulator. Natuurlijk een stukje software waarmee je alle ellende over je haalt, over je heen trekt die je in het dagelijks leven wil voorkomen. Maar goed, de bus company simulator. De volgende halte is Stadsdeel. Ja, we zijn inmiddels in Waalstad aangekomen en in de wijk Durenburg, Stadsdeel Durenburg. Ja, dus de nieuwste versie van Vlietlanden, de 2022 versie, die ik al heel vaak gezegd heb, pas in 2022 op de markt komt. Die wordt wel op een hele duidelijk andere leest gestoeld. Deze is natuurlijk opgebouwd uit vooral veel onderdelen van andere maps. Ja, omdat ik nu in Den Haag ga, dat... Schön, guten Tag. Beter laat dan nooit, zullen we Hallo. Worden. Dat is helemaal waar. Ja, dat is natuurlijk een soort bleke kopie van Den Haag, maar moet ik eigenlijk zeggen, want het is niet exact, maar afgeleid. Moet ik heel veel zelf maken. En dan werken al deze Berlijn, Rijnhausen spullen niet meer. De volgende halte is Desmond. Oh ja, we gaan nu Afrika wijken. En dat is leuk om te doen, maar het is ook wel heel veel werk eigenlijk. En ja, het blijft natuurlijk Vlietlanden, dus het is, blijft een fictieve map. Sorry, ik kijk of het even omheen. Dus er moeten wel meerdere buslijnen. Ik bedoel, dat vind ik van fictieve mappen. Ik bedoel, een echte realistische map mag je doen met één of twee buslijnen. Een fictieve map moet er gewoon meerdere routes. Maar ik haal dus fictie en realiteit door elkaar in die map. Dus dat is... ik denk dat ik aan 5 buslijnen ga komen. 7 was de bedoeling. Alle Haagse lijnen. Ik weet niet eens of dat er 7 zijn. Wat hebben we? 20, 21, 22. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Dat zijn er 6. We hebben ook nog 27 en 28. 28 wel, dus dat zijn er 7. 27 die wordt volgens mij alweer opgeheven. Dus, ik
volgens mij officieus vanwege corona, maar ik denk niet dat je lijn echt loopt. De volgende halte is het Zeden. Doe maar luxe, twee bussen achter elkaar. Ja, dus dat neemt nog wat tijd in beslag. Maar goed, goeiedag. We gaan kijken hoe ver we komen. Dit moet ook voor mij wel leuk blijven. En op dit moment moet ik het gewoon eerlijk toegeven, niet zo heel veel te doen. Dus ik kan het er goed bij. Oh, daar gaat een AI-lijn. Je bent nog nooit, ben je nog nooit tegengekomen eigenlijk. Ik ben dus nu in Vlietlanden versie bezig met het reproduceren van het Carnegieplein in Den Haag. En dan in de ruime zin van het woord, dus de aansluiting met de Laan van Meerdervoort, met de Grootheid de Grindelaan, aansluiting met de Javastraat en al dat soort dingen. En dan moet ik, in alle gevallen moet ik altijd een alternatief verzinnen voor de trams die er rijden, want die zit er bij mij niet in. Als je ellende wil hebben, omzien, moet je trams in gaan inschakelen. Het is een partypoeper wat betreft de performance. Dat is gewoon nooit goed in te passen. Wat Kevin Nietzsche ook zegt. Er is geen trams in mijn Haagse versie, als het ware. Dus daar moet ik dan alternatieven voor verzinnen. Of de weg toch een beetje anders ontwerpen dan die is. Ja, voor de rest moet je al die aansluitingen maken. Dat is best wel lastig. Het is nou, ik ben met Blender ondertussen een stuk verder gekomen. Hey, lijn 37, dat is ook zo'n AI-lijn. Maar het is wel lastig om kruisingen te maken. En dan doe ik complete kruising, hè? Dus niet zoals ik het nu eigenlijk hier over de hele map gedaan heb. Gewoon kruisingsobjecten, dus die zie je niet en die zitten er wel. Ik denk dat ik... Ja, ga jij maar even stoppen, precies. Ik geloof trouwens dat dit wel een illegale move was, maar... Wel, een van mijn katten die... Gaat aan mijn koptelefoon aan. Sorry. Oké. Nee. Los. Ik rijd prima, maar als een kat aan je koptelefoon trekt, dan wordt het even lastig. Oh. Niet helemaal goed gedaan. Iets te ver uitgezwaaid. Nou. Mooi valt er wel erg hoor. Zo. Nou, 7 minuten te laat. Nou. Het zij zo. Ja, dit is altijd een linkpunt, want hier steekt van alles nog wat over. Kijk, zo daar zo. En ook de draaien zijn hier redelijk scherp. Dit is trouwens ook gemodelleerd naar iets bekends. Dit is gemodelleerd naar busstation Dukenburg in Nijmegen. Heel Waalstad is trouwens gemodelleerd naar. De volgende halte is Spijkerhof. Naar delen van Nijmegen. Niet ook weer niet helemaal letterlijk.
Ja, deze weg is eigenlijk, hij zit erin. Ik heb hem laten liggen, maar hij is eigenlijk veel te breed uitgevallen. Ja, ik hoop dat we het goed kunnen blijven doen, want ondertussen heeft een kat het op mijn stuur voorzien. Ja, die kat heet Luca. En Luca is de liefste kat ter wereld, maar soms wel een beetje lastig. Nee, Luca. Zo, daar zijn we weer. Ja, de kat had even wat... wat zaken uitgeschakeld. Ja, eigenlijk had ik ook een camera boven mijn hoofd moeten hangen, zodat je kon zien wat die kat aan het doen was. Dat had er wel een extra dimensie aan de hele video gegeven. Maar goed, we zijn er weer. En dankzij Luca, de kater, ben ik nog een beetje extra laat. Gaat ze mee? Nee, toch? Zo is ze nou niet geprogrammeerd. Ja, dat is altijd het voordeel als je... Oh, dus... Het zij zo. Nee, natuurlijk als je... Huh? Oh. Ik zie het al. Nee, als je natuurlijk zelf zo'n map maakt, dan weet je ongeveer wat er gaat gebeuren. Nou, soms is je altijd heel onberekenbaar, dus weet je dat nooit helemaal zeker. Maar je weet wel dat er, bijvoorbeeld, hoeveel mensen er zouden moeten instappen. Nou, is het al lang bekend dat ons zich daar nooit in te nemen aan houdt. Ik heb trouwens de prestaties best redelijk deze keer. Ik zie nu wat meer gestutter. Maar het kon ook komen dat Lucartje iets gedaan heeft. Wat de performance niet beter maakt. Nou ja. Het kan ook zijn dat deze bus optimaler is als de A21. Ik vind het trouwens niet slecht hoor, deze Rijnhausen Uberland Z2. Moet je niet gaan schieten. De volgende halte is Volkert. Hé, wat? Ja, dan zijn we er. En dan heb ik de zaak toch redelijk vol weten te kletsen. Wat ga jij doen? Staan blijven, hè?
Doe ik hier pas een richtingaanwijzer uit, kun je niet in de verleiding komen om de weg op te rijden. Nee, inderdaad, ja. Ja, Groependal zit er nog steeds in de, ook in de nieuwste versie. Want deze gebieden blijven bestaan. Waar wij vandaag doorheen hebben gereden, is het grootste deel dat blijft gewoon zoals het is nu. Zo. Kijk eens even. We zijn leeg. Tevreden klanten. Nou, wat open. We zijn er al uit, hè? Kijk. Nou, dat we te laat waren, dat weten we wel. Dus dat is niet zo spannend. Zo, hallo. Hè. Nou ja, dit was hem dus. Mr. Drive Drives. Of hij ging vreemd in een Mercedes. En lijn 47 op stadsregio. Verliet landen mijn eigen map. Niet mijn eigen bus. Ik weet, deze Airnet Repaint komt van Danipo Repaints. De bus komt dus van Rijnhausen. En ik zelf kom uit Den Haag. Een product van lang geleden. Ik dank jullie allemaal voor het kijken, voor het luisteren naar al dat gebabbel. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Of zoals ze bij Cake of the Week zeiden vroeger, tot de volgende cake. Maar ik denk dat voor velen van de kijkers dat te lang geleden is. Nou, nogmaals bedankt, tot ziens. En ik zou zeggen, ciao.